Wat heb je hier een soort hout liggen? Ja, En wat doe je met al dat hout? de stickers eruit halen. Wat een bijzondere hobby. Ja, ja, gewoon tijdverdrijf. Ja, is dat het? Ja, de tijdverdrijf. Nou ja, zo toen ik voortrouw kreeg, ik denk, wat moet ik uitvinden dat is. En je altijd alleen zitten, ik denk, ik mezelf, wat krijg je te doen? En zou dan dat week wat aan stikken trekken. Ja, want jou missen een voet? Ja, Hoe is dat zo kan? dat we hier bloedpraten nou. Wat naar. Ja, Dus dan zit je niet in een rolstoel. ja, Dat is wel wen wist. ja, dat is wennen. Dat doen, heb ik het goed met wielkracht en nou ja, klaar. Hoeveel speakers haal je jou er zo uit? Nou, in totaal dacht ik wel 130.000. En ben je er heel handig in worden? Nou ja, ze vreemden wel of uit het leert, maar dat zeg ik wel eens. Ik heb kussens gewoon in Heerlen. Ik ben in Limburg geweest, ben dik op kussens geweest. Jou hebt diploma speakers lopen. Ja, ja. Want je die ook eerst al gaan klappen op mijn kop. Dan zitten ze los. Ze hebben alle gelogen, nog gynaecologen staan wat in, maar ik ben spijkeroloog. Ja, want jou binnen de man net voor om te beginnen te schilderen of zo. Ah nee hoor, dat lijkt me helemaal niks. Roerwerk. En als de gedaan is, dan kan ik net. Dit is ik niks werk. Jou heb je wat aan je gezicht. Ja, dat ik kanker had. En dat is nog 3 jaar lang. Dat ik geopereerd ben. En ik een operatie gehad van dik 3 uren. En die dokter me aan de gang geweest. En ik kan niet zeggen, nou, dat is vreselijk leer. Hij zei, maar die hier ik voor het wijn aan. Hij zei, je bent schoon. Nou, ik zei, ik ben blij dan. Dus je bent nou weer beter? Ik ben wel beter. Je hebt wel wat pech gehad met de zoens. Ja, ik ben net ongeschonden uit de strijdkamp. Nee. Maar hoeveel hier je er nou weer uithalen? 130.000 bal. Jou worden nog net speakergek van al die speakers. Oh, ja, nee, dat valt mooi. Ik zei, wel, dat zijn hier, ik heb vandaag mislepen. Ja, waarom dat? Nou, ik zei, die speakers in het hak, die moeten eruit. Ik zei, ze gaan tekeer al, ik wil eruit, ik wil eruit, ik wil eruit. Nou, ik ga gewoon zijn je watje in de man daar. Ja, dat denk ik er dan nog eens, ja. Dat is heel makkelijk. Jou bepalen wanneer de speakers eruit gaan. Ja.